Hey mensen! Soms moet je een beetje op de kleintjes letten. En dan is het handig om met wat slimme trucs het geld in je zakken te houden. Dit zijn 10 manieren om geld te besparen. Wil je geld besparen in de supermarkt? Koop dan gewoon een kip. Dan hoef je nooit meer eieren te kopen. Hè? Hoe kan dat nou? Alweer geen ei? Ik snap het echt niet. Ik bedoel, ik heb hem al een maand en heb nog steeds geen ei gelegd. Ja, maar Dylan, je ziet toch wel dat dat een haan is en geen kip? Oh. Maar ja. Wat heb ik er dan aan? Nou... Lekker hoor. Lekker jongen. Zo. Ik had echt nooit verwacht dat een haan zo gezellig zou zijn aan tafel. Ja, echt heel gezellig. Hij is ook kei aardig ook gewoon. Smakelijk. Heb je last van een gat in je hand? Plak dan gewoon het gat in je hand dicht. Dan kan er ook geen geld meer verdwijnen. Dat is echt super slim, of niet? Dit werkt super goed. Weet je wat pas veel geld kost? De verwarming. Zet deze dus gewoon uit. Het werkt echt perfect. Ik heb het helemaal niet koud hoor. Wel veel geld bespaard. Leuk hè, Genghis? Genghis? Als je vroeger naar bed gaat, hoef je ook minder geld uit te geven. Aan bijvoorbeeld water of elektriciteit, maar natuurlijk ook niet meer aan eten. Marit, ik ga slapen. Maar het is pas 5:30. En we gaan zo eten. Ja, maakt niet uit. Ik ga slapen. Zoveel honger. Zoveel honger. Hoe moet hij zitten? Oh nee, pizza kost geld. Kebab kost geld. Wat ook enorm duur is, zijn al die kappersbezoekjes. En waarom is dat nou precies nodig? Ik bedoel, iedereen heeft toch gewoon een scharenhuis? Dus je kan gewoon je eigen haren knippen. Ik heb echt een goed idee. Wat nou als we zelf onze haren gaan knippen vanaf nu? Dan besparen we superveel geld. Dylan, ik heb geen haar meer. Wil je nog minder geld uitgeven aan eten? Plant dan gewoon eten in je eigen grond. En begin een moestuin. Wat sla. Voor de slaboom. Champignons vind ik ook heel lekker. Zo, champignonenboom. Zo, worstenboom. Lekker man. Maar het moet nog wel een moestuin worden, hè? Even kijken, moes. Jo, moestuin. Lekker man. Wat ook veel geld scheelt, minder doorspoelen. Dat bespaart veel water. En dus ook heel veel geld. Welkom terug van de reclame. Ja, we staan hier 50. Ja. Ja, plus 7. Goed. Ik heb echt geen idee hoe dit nou geld gaat besparen, maar de voice-over zei het. Nee, niet op die manier minder doorspoelen. Waarom zou je kleren kopen als je al kleren hebt? Ik bedoel, als het nog past, kun je toch gewoon iedere dag hetzelfde aandoen? Zoals Rick. Hey, waarom word ik nu weer in beeld gebracht? Oh, natuurlijk, ja, blouseje. Het zal wel leuk. Vooral voor vrouwen is dit een handige tip. Koop gewoon überhaupt geen kleren. Dat betekent overigens niet dat je er slecht uit hoeft te zien.
kleding kun je namelijk ook terugbrengen. Oh, shit. Kaartje niet in beeld. Hallo. Ik kom iets terugbrengen. Ik heb dit vorige week gekocht, maar ik kwam thuis en vond het eigenlijk helemaal niets. Oké. Deze. Oh my god, je bent ook maar een brugman. Ja, dat ben ik. Dit vest had je toch vandaag aan op je Instagram foto, of niet? Heel leuk dat je me kent. Kan je even gewoon ja, maar was dat de hele week? Ja, echt zo. Ja. Altijd het sport en zo. Ik ken haar niet, hoor. Deze laatste tip is heel erg handig. Maak rijke vrienden. Die kun je vervolgens alles voor je laten betalen. Zo, wow. Jij ziet er rijk uit. Ben je dat toevallig ook? Jazeker. Ik heb momenteel 48.867.386.4.368 euro en 84 cent. Wow! Zullen we vrienden worden en even samen wat gaan eten? Maar natuurlijk. Yes! Ho. Dit is 24 karaat kaviaar, hè? Oh. Sorry. Kom maar. €10 alsjeblieft. Ja, kan ik ook een cheque uitschrijven? Nee. Kan ik ook met creditcard betalen dan? Natuurlijk niet. Oh, ja. Ik heb eigenlijk nooit contant geld bij. Dylan, mijn nieuwe beste vriend. Zou jij misschien deze keer kunnen betalen? Ja. Ja, natuurlijk. Doe er maar 4 trouwens. Graag gedaan. Het geld zit nog steeds in je zak. Geen probleem. De winnaar van de prijs uit de vorige video is geworden... Yeah! En wil jij nou ons officiële klapbordje winnen? Laat dan in de reactie weten hoe jij geld bespaart. En wie weet sturen we deze wel op. Met handtekeningen uiteraard. Vond je deze video nou leuk? Klik dan op het duimpje omhoog. En klik gratis op abonneren om op de hoogte te blijven van de nieuwste video's. Bedankt voor het kijken. Later!